De leerlingen van basisschool De Lier in Merselo hielpen woensdag vast in handje met de verhuizing naar hun nieuwe school. In een lange stoet brachten ze hun stoeltjes alvast naar het nieuwe gebouw. Volgend jaar beginnen alle kinderen hier op een nieuwe school. Daar is heel hard aan gewerkt. Het multifunctioneel centrum, en daar is onze scholen staan onderdeel van. En vandaag hebben we dus symbolisch de kinderen allemaal de stoelen daar alvast naartoe gebracht. Die staan er al in. Maar zoals jullie zien moet buitenom nog heel veel gebeuren. En over een week of 60 gaan hier de deuren open en dan zijn we hier van harte welkom. Dus mooie dag. En was het hard nodig? Het was heel hard nodig. Dat oude gebouw dat was eigenlijk toe aan een grote opknapbeurt. En uiteindelijk hebben ze de handen ineengeslagen en hebben ze afgezien van opknappen. En hebben ze besloten om hier met alle verenigingen samen dat gebouw hier opnieuw op te knappen. En de school daar onderdeel van te maken. Dus heel veel verenigingen, de tennisclub, de voetbalclub, de jongeren, alles zit hier. En dat is eigenlijk een beetje, ja, ik denk dadelijk het kloppend hart van de gemeenschap. En we zijn heel blij dat onze school daar deelgenoot van mag zijn. En het oude gebouw waar we nou vanaf komen, dat is voorlopig even anti-kraak. En daarna gaat het tegen de vlakte en er wordt nieuwbouw gepleegd. Ik denk geweldig van Merselo. Ja, je zegt het al, nieuwbouw is ook heel belangrijk voor de school. Kan je iets vertellen hoe qua leerlingenaantal, wat is het voor school? Kan je er iets over vertellen? De school heeft nu nog ongeveer 100 leerlingen. Om precies te zijn geloof ik op dit moment 94. We zakken nog ietsje terug en we hopen eigenlijk niet verder terug te zakken. En we gaan eigenlijk van een hele grote jas, want die oude school hadden ontzettend veel leegstand. Dus dat schoolgebouw dat gaat tegen de vlakte. Dit gebouw is wat kleiner, maar ook een stuk functioneler. En we zijn eigenlijk heel blij dat we dat oude gebouw achter ons kunnen laten. Dat was echt niet meer van deze tijd. De voetbalclub is onze buurman. Die voetbalvelden, daar kunnen we deels ook gebruik van maken van die groene voorzieningen. En de speelplaats, je ziet het is nou alleen nog maar zand. En er komt een natuurlijke speelplaats. Maar ook omdat we wat van die sportieve voorzieningen, dat we er ook gebruik van kunnen maken. Dat is natuurlijk voor de kinderen is dat geweldig. Ja, en het is een historische dag voor de leerlingen, voor de school. Maar voor jezelf ook, want jij gaat met pensioen, Theo, alhoewel nog niet helemaal. Want je gaat eerst zorgen dat hier de puntjes op de i gezet worden. Ja, ik zwaai inderdaad af. Ik heb hier 46 jaar gewerkt. Ik heb nog meegemaakt dat die school waar we nou vanaf komen, dat die gebouwd werd. Dus ik ben nog begonnen in een school die daarvoor er nog stond. Een gebouw uit de jaren 20 denk ik dat het was. Toen heb ik daar een half jaar gewerkt. Daarna ben ik in 1977 in dat gebouw begonnen. Ik heb eigenlijk dat hele gebouw overleefd, want dat gebouw dat gaat straks tegen de vlakte. Ik ga ook nog mee verhuizen naar de nieuwe. Ik ga daar niet meer werken, maar die verhuizing die maak ik nog heel graag mee. Dus vandaag is eigenlijk mijn afscheid van de leerlingen. Maar om dat nog een beetje op te tuigen dat het dadelijk weer helemaal klaar is, daar steek ik nog wel even eventjes de handjes uit de mouwen. Dat vind ik leuk. Heel leuk zelfs.